nog heel even, dan zal de vlag van de verbeelding weer wapperen op heel veel locaties in Pijnakker-Noordorp. Het culturele evenement is er weer in het weekend van 28 en 29 september. En het moet gezegd, het programma ziet er weer fantastisch uit. We hebben ons best gedaan, ja. Voorzitter Piet van Adrichem en beeldend kunstenaar Roos van der Meijden kijken alvast vooruit. We hebben een aantal elementen zeg maar, van het programma goed bekeken en soms ook geconstateerd dat, dat we daar niet zo sterk in waren. Zo hebben we bijvoorbeeld de activiteit op het Raadhuisplein in Pijnakker veranderd. Omdat de combinatie poppodium en Creamarkt eigenlijk niet zo gelukkig was. En we bovendien bij het poppodium niet heel veel publiek trokken. Dus daar hebben we nu een andere vorm voor gevonden in samenwerking met de Trucker. En het Raadhuisplein is nu wat meer alleen Creamarkt en ook een stukje promoplein voor verenigingen, culturele verenigingen. En we willen daar ook wat meer richten op jongere jeugd, basisschooljeugd. Dus we hebben Circus Nevermind, die de hele dag op de zaterdag op het Raadhuisplein een aantal circusachtige activiteiten aanbiedt. En dat omlijsten we dan nog met Excelsior en Haaglanden, die vrolijk trompetterend en spelend door het centrum van Pijnakker lopen. Net als in voorgaande jaren is er weer de kunst- en cultuurroute met muziek, dans en veel beeldende kunst, die de bezoekers door alle kernen van Pijnakker-Noordorp zal leiden. Er zijn 33 locaties, verdeeld over Pijnakker, Noordorp, Delfgauw, de Oude Leden. En we hebben ook geprobeerd om die locaties een beetje op elkaar aan te laten sluiten, zodat het ook logisch is om bijvoorbeeld van Pijnakker naar Delfgauw te fietsen en onderweg daar ook een aantal locaties te bezoeken. Of juist van Noordorp richting Pijnakker. Om die verbinding tussen de verschillende kernen inderdaad tot stand te brengen. Zodra een locatie net een beetje een buitenbeentje is, om het zo maar te zeggen, in het buitengebied of net wat verder van andere locaties af ligt, dan is dat best heel moeilijk om mensen daar naartoe te halen. Tegelijkertijd hebben we bijvoorbeeld ook gekeken naar, kunnen we lokale kunstenaars koppelen aan kunstenaars van buitenaf. Dus bijna iedere locatie heeft wel een lokale kunstenaar gecombineerd met kunstenaars uit andere plaatsen van Nederland. En lokale kunstenaars kennen de mensen uit de buurt. Hè, dus op die manier nodigen zij toch vaak wat meer vrienden, familie, kennissen uit dan mensen die bijvoorbeeld uit Nijmegen of zelfs uit Maastricht komen. We hebben nu gezocht, inderdaad zoals Roze aangeeft, naar nog twee locaties in Oude Leden. Dus dat betekent dat iedereen die die kant op gaat fietsen, het meer de moeite loont. Zeg maar. Ook bij de familie Gravenstein, boerderij Gravenstein en familie Jaspersen aan de hoek van de Zuid-Eindseweg. Dus dat zijn twee nieuwe locaties. En wat ik ook wel een leuk idee vind, is dat we zeg maar, de bekende Noordorpse zanger Kees Ballum, die verzorgt twee optredens in het Oude Laasje. Dus daarmee willen we ook een stukje verbinding leggen tussen de meerdere kernen. Omdat Kees een behoorlijke reputatie heeft. En kijken of hij daarmee ook de mensen uit Oude Leden naar zijn optreden kan trekken. En misschien trekt hij ook wel mensen uit Noordorp mee naar dat optreden. Dus dan brengen we toch wat meer verbinding tot stand. Een bijzonder onderdeel dit jaar wordt gevormd door de voorstelling Aatje Piraatje. Door de acteur Ton Meijer. Die voorstelling is voor kinderen van 4 jaar en ouder. We hebben gezegd, als we nou in Pijnakker een jeugdvoorstelling organiseren, dan moeten we dat eigenlijk ook in Noordorp proberen. Dus dat hebben we nu gedaan en dat vind ik ook wel een mooi initiatief. We hebben daarbij verbinding gezocht met Ipse de Brugge en gezegd, zou het bij jullie kunnen? En daarbij hebben we nu een model gevonden dat zeg maar, een aantal bewoners van Ipse de Brugge de voorstelling bijwonen. En dat er verder een aantal kinderen uit Noordorp welkom zijn. Wie het eerst komt, wie het eerst maalt. Het is best wel ruimte, maar het is beperkt. En omdat we natuurlijk in Noordorp geen ervaring hebben en niet op een jarenlange traditie kunnen bogen, is het de vraag of we mensen kunnen trekken. Dus het is ook wel spannend. Maar we vinden het wel heel leuk dat we met Ipse de Brugge daardoor in slagen om een verbinding te leggen op één locatie tussen mensen met een beperking, bewoners van Ipse de Brugge, en gezinnen met kinderen die gewoon dan een keer op bezoek komen. Ja. En daar een hele mooie voorstelling, want Aatje Piraatje van Ton Meijer is gewoon een hele leuke voorstelling. Dus het is absoluut de moeite waard om naar te komen kijken. Ja, het boekje is echt wel een mooi visitekaartje. Als je met de verbeelding over de verbeelding praat en je laat dit zien, dan zeggen mensen zo, dat ziet er best wel professioneel uit. En er gebeurt ook heel veel.
De schitterende tuin van het hoveniersbedrijf van Louis van der Meijden in Delfgauw is ook dit jaar weer een van de belangrijkste locaties. Ik denk dat dit wel de... Dit is de grootste locatie als onderdeel van de kunstroute. Die exposeert de meeste kunstenaars. En dat is echt heel gevarieerd van bronzen beelden, stenen beelden, houten beelden die vooral buiten zichtbaar zijn. In de prachtige tuin die achter de boerderij te vinden is. Daarnaast zijn er ook binnen enkele schilders en sieraden te bewonderen. Dus het is echt een hele mooie locatie van zichzelf, maar die wordt echt met de kunst nog veel mooier om te bezoeken. Jullie hebben ook dit jaar weer een prachtige plek hier voor allerlei activiteiten. Hoe is dat om al die bezoekers dan te ontvangen? Nou, een paar dagen per jaar is dat erg leuk. We hebben vroeger ook een expositie Wild in Herfst altijd georganiseerd. Die werd wel erg groot, maar dat was altijd... Alles maken we dan helemaal mooi en netjes voor een paar dagen in een jaar. Ja, de rest is ook wel netjes, maar dan zetten we echt de deur open. En daarna genieten we zelf weer van de plek. Ja, wat ik heel mooi vind is sieraden die hier komen. En er is één vrouw die maakt een installatie, een soort vogel als ik begreep, met allemaal afvalmateriaal. Ik weet niet... Ik heb het nog niet gezien, maar het lijkt me heel spannend. Net als vorig jaar is de opening van de verbeelding in Theater Cultura in Noodorp. Die opening is op vrijdagavond. Ja, vorig jaar zijn we voor het eerst in verband met het jubileum in het lokale theater geweest in Cultura. En dat beviel ons zo goed dat we zeiden, nou, dan willen we volgend jaar terugkeren. Is ook een manier om in Noodorp wat meer voet aan de grond te krijgen. En met de nieuwe wind die er waait bij Cultura, onder de invloed van Biep Oostland, hebben we natuurlijk daar een mooie samenwerking nu kunnen organiseren. Waardoor we Ursel de Geer hebben gevonden om het openingsprogramma in te vullen. En de burgemeester, Francisca Ravenstein, opent weer. En zij blijft toch een enthousiast ambassadeur van de verbeelding, is mijn indruk. Ja, nou dat klopt zeker. Zij beheert natuurlijk ook de portefeuille cultuur in het gemeentebestuur. En daarin hebben we zeker een prima pleitbezorger, om zo te zeggen. Ja.